Welkom bij Helmond Schout. Vandaag een reportage over de triathlon voor senioren in Helmond. Die vrijdag bij recreatieplas Berkendonk is gehouden. Verder heel goedkoop ontbijten voor een euro. Het kan weer bij de maandagochtend in de Geesteldonk. In oud goud mooie beelden van de heropening van de Veestraatbrug die in de oorlog twee keer werd opgeblazen. En de zomerweken voor senioren was met veel bombarie afgesloten. We namen een kijkje bij de slagwerkworkshop in het kunstkwartier. Dat later, maar nu eerst Helmond in beweging. Welkom dat jullie wel zijn, mensen. Schuiven alles aan de kant. We hebben de ruimte weer nodig. Stap lekker mee. Sidestep. Heel goed. Bij de sidestep pakken we de armen zijwaarts. Zij hoger. Andere kant. En laag. De arm blijft hier, dus laag. En dan gaan we weer terug. En andere kant, laag, iets sneller, komt ie. Dus laag, op en laag. Laag, op en laag. Doen we nog een keer. Nog een keer. En sidestep, laat de arm even weg. Heel goed. Pak de knieën op. Komt ie. Pak de handen naar de knieën. En dubbele knie. Komt ie. Dubbel. En dubbel. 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 Doen we nog vier keer. 4, 3, 2. En pakken we de sidestep. Komt ie. En dubbele knie. Komt ie. Ja. En stap op de plaats. Sidestep, komt ie. Nog 4. En dubbele knie. Komt ie. En dubbel. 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 En nou die sidestep met de armen erbij. Laag, hoger, hoger. En laag, en laag, hoger. En nou die dubbele knie. Komt ie. 4 keer. 3, 2. Doe we nog een keer. Komt ie. En laag, hoog, hoog. En laag, hoog. En nou die dubbele knie. Dubbel. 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 En stap op de plaats. En dan gaan we door naar de volgende oefening. We gaan de hartslag even een stukje omhoog brengen. Even lekker stevig staan. Gaan we dadelijk over naar een dubbele sidestep. Komt ie aan. Paar tellen nog. Dubbele sidestep. En terug uit. Blijf lekker steeds 2 stappen opzij zetten. En dadelijk op mijn signaal gaan we over in een grapevine. Plaatsen de voet achter de andere voet en stappen we door. Na deze komt hij aan, grapevine.
rustig verder. Nog een aantal keer op en neer. En aan de grapevine plakken we daar nog een dubbele sidestep met een extra hupje in het midden. Voor de laatste energie er nog in. Een aantal keer de grapevine. Dan sluiten we de set met een dubbele sidestep. Na deze, dubbele sidestep, kom een beetje omhoog, duw je af. Ik heb er twee keer op en neer. Laatste twee slagen. En stap even rustig uit. Bedankt voor jullie meededen. Kun je doorgaan naar het volgende onderdeel. En stap even lekker rustig mee. En we hebben maar één flesje. Met andere woorden, we gaan de triceps doen. Oftewel de armstrekker van de armen. We pakken een kleine spreidstand. We blijven lekker rustig staan. We pakken een flesje of een dumbbeltje in het hand. We brengen hem omhoog. We laten hem achter het hoofd zakken. En dan strekken we hem uit. Komt ie. En achter, uit. Achter, uit. Achter. Heel goed. Arm lekker doorstrekken. Pak het tempo hoger. Komt ie. En laag. Heel goed. Kom op, nog 8, 6, 4, 3 en ontspan. Pak hem over naar de andere hand. Doe hetzelfde. Breng hem omhoog. De elleboog blijft omhoog wijzen en de fles verdwijnt achter het hoofd. Nog 4, nog 3, nog 2, komt hij aan omlaag. Lekker rustig. Laag en strek. Laag, laag, laag. Nog 4. 3, 2, pakken we de tempo. Weer hoger, komt ie en laag. Heel goed. Hou vol. Laat je ellebogen omhoog wijzen. Nog 8, en 6, 4, 3, en ontspan. Pak hem weer over naar de andere kant. Meteen door. 4, 3, komt ie en laag. Strek, strek. Pak nog 4 keer. 3, 2. En natuurlijk ook deze kant weer. Tempo omhoog en laag. En laag. Heel goed. Hou vol, nog 8. 4, 3, 2. En ontspan. Andere kant. En omhoog. En meteen weer door. Komt ie. En laag. Nog 4, 3, 2, pak op tempo, komt ie, en laag. Nog 8, en 6, 4, 3, 2, 1, en ontspan. Hou de fles vast, stap op de plaats. En dan gaan we door naar de volgende oefening. Oké, stap lekker mensen, mee mensen. Zet het meteen lekker in. Gewoon eigenlijk lekker stapjes naar voren zetten, afwisselen links en rechts. Blijf rustig naar voren stappen. Pakken we hem opzij.
terug naar voren. Gaan weer opzij. Beweeg de arm mee. Terug naar voren met stootbeweging. Stap rustig op de plaats. Zo dadelijk gaan we een kruispasje zetten. Steeds een schuine pas naar voren met links, schuine pas met rechts. En dan weer schuin terug uit. Komt hij aan. En weer terug. Kleine pasjes naar voren. Terug naar achteren. En voor, voor, achter, achter. De armen komen erbij. Alleen naar voren. Wijs waar je heen gaat. Doe alleen bij de voorwaartse beweging. Voor, voor, achter en achter. Voor, voor, achter en achter. Voor, voor, achter, achter. Gaan we nog twee keer op en neer. Laatste keer. En dan stappen we rustig uit. Dit was het weer. Ik hoop dat jullie ervan genoten hebben. Oké, doorgaan naar het volgende onderdeel. Stap even lekker rustig mee. Dan gaan we door. Het lichaam wat rust geven met die zware inspanning die we net gedaan hebben. We zetten de voet wat breder. En we komen rustig tot inademen. Neus in en mond uit. Komt ie. En laag. En uit. Adem in en in. En uit. En in. En uit. Armen zijwaarts. Lekker rustig. Pak één arm omhoog. Laten de arm zakken tot de hand achter de schouderbladen zit. Met de andere hand pak je de elleboog vast, trek hem wat naar achter en naar je toe, zodat je de spanning voelt in de triceps. Hou vast. En open. Armen zij. Andere hand. Laat de hand zakken tussen de schouderbladen. Pak hem met de andere hand de elleboog vast. Trek hem heel voorzichtig door, dat je lichte spanning voelt. Lichte spanning, meer heb je niet nodig, mensen. En los. En we zetten de handen op de heup. En we gaan een rondje draaien. Heel goed. Zit je op de stoel. Draai goed rond met je bovenlichaam. Als je staat, dan draai je één been in. Zodat je de hak in de grond duwt. Het voorste been is lichtjes gebogen, de achterste been is gestrekt. Probeer je lichaam in het verlengde van het been te houden. Duw de hak in de grond en de kruin omhoog. En hou vast. 4, 3, 2, kom weer terug. In het midden, zet de hand op de heup, draai de andere kant uit. Komt-ie. Lekker groot ronddraaien met de heup. En draai de voet in naar de andere kant. Hak in de grond. Goed in de grond. Het lichaam in het verlengde van het gestrekte been. Kruin omhoog. Hak in de grond. Hou vast. 4, 3, 2. En weer terug. En stap op de plaats mee.
En ik dank jullie wel voor het meedoen. En ik zie jullie graag morgen weer terug. Welkom bij Helmond Schout. Een triathlon voor senioren in en rondom Berkendonk. Geen klassieke triathlon, maar wel een hele leuke triathlon. Met drie aangepaste onderdelen. Wandelen, fietsen en waterlopen. Veel senioren kwamen vrijdagochtend af op het nieuwste sportevenement van Helmond. Ja, wij hebben een triathlonweek deze week. Dus iets verderop op Berkendonk zijn ook de kinderen nu momenteel bezig. En wij dachten, ja, dat moet toch ook gewoon met senioren en volwassenen kunnen. We hebben tot 50 tot 60 deelnemers vandaag. Dus het is echt een geweldig mooi aantal. En ook blij om te zien dat mensen zo geïnteresseerd zijn in andere sporten. Hey mensen, als we dadelijk gaan fietsen, let wel een beetje op de veiligheid. Hou een beetje rechts aan met z'n tweeën langs elkaar. Als je wil inhalen, doe even een belletje. Zorg in ieder geval, mensen, het gaat wel hard. Zorg in ieder geval dat je kunstgebit uit hebt. Dus het is heel belangrijk. Niet dat je eigen slik dadelijk erin. De trainers van Jip kregen er de sfeer prima in tijdens de warming-up. En dat was ook nodig, want daarna moesten de deelnemers aan de bak voor de alternatieve triathlon. De onderdelen zijn zwemmen. We hebben dat veranderd in waterlopen, omdat dat iets te veel is. Daarna gaan ze fietsen en dan gaan ze nog 2 kilometer lopen. Dus met andere woorden, het is eigenlijk voor iedereen wel te doen. Als je een beetje basisconditie hebt. Zeker weten, het is voor iedereen goed te doen, ja. Het eerste onderdeel zit erop. Hoe ging het? Het was heel lekker. Het water was heerlijk. Lekker gelopen. Gezellig. 800 meter door het water sjouwen, ging dat? Dat ging heel goed. Alleen ja, ik mis mijn schoenen. Ik loop beter op schoenen als zonder schoenen. Maar het was te doen. U loopt een beetje achter de feiten aan. De meeste zijn al weg. Ja, want ik weet de weg niet. Dus ik wil met een paar mensen mee fietsen als het enigszins mogelijk is. Uw sterkste onderdeel vandaag? Ik denk koffie drinken. Stond niet op de lijst. Ja, maar voor mij is het sterkste onderdeel. Ja. Ja. Maar de gezelligheid is voor u belangrijk. U doet niet mee voor het winnen, begrijp ik. Nee. Mevrouw, u komt enthousiast aangereden. Ja, 2 rondes gehad, zonder elektrische fiets, op een oude krak van 30 jaar geleden, zonder versnellingen, want die was kapot. Maar ik heb het gered. U hebt het gewoon op eigen kracht gedaan? Kijk, mijn eigen kracht, ja. Dus u zegt eigenlijk ook, er is sprake van competitievervalsing, want mensen hebben hier een elektrische motor. Daar ben ik volledig mee eens met jou. Maar oké, het gaat me gewoon om de sport, hè. Ja, is het leuk om het te doen? Heerlijk, ja, ik ben er echt blij mee. We gaan nou nog een ronde lopen. En ik heb geen goede schoenen aan, maar slippertjes, want ik heb nog een probleem op mijn hak. Maar ik loop hem uit, ik ben 73, maar ik doe het. De mensen zijn enthousiast, hè? Ja, heel enthousiast. Ik vind het ontzettend leuk, we hebben goed weer, dus het kan gewoon niet meer mis. Is dit voor herhaling vatbaar? Gaat dit een jaarlijks evenement worden? Ja, als het aan mij ligt wel. Het ging niet zozeer om het winnen, maar vooral om het meedoen. En uiteindelijk was er dan ook een prijs voor iedereen die de finish haalde. Aanschuiven voor een heerlijk ontbijt van een euro in wijkhuis de Geesteldonk. Dit initiatief van Kansrijk Mierlohout heeft ruim 1,5 jaar stilgelegen door corona. Eindelijk kan het weer. Geen ontbijtjes meer sinds de eerste lockdown van maart vorig jaar. Maar nu het weer mag, waren de vrijwilligers maandagochtend al vroeg bezig met de voorbereidingen. Ja, het is heel populair. En wat fijn is van het ontbijt, iedereen mag aanschuiven. Hè? Gewoon als jij zegt, oh, ik heb een keer zin om bij Alice te komen ontbijten. Welkom. Alice is een enthousiaste vrijwilliger van het eerste uur. Ja, dat is mijn lust en mijn leven. Ik kom uit de horeca, ik kom uit de zorg. Dus dat bij elkaar maakt dat het voor mij superleuk is. En ook, we doen heel veel. Ik doe ook het diner een keer in de maand, doe ik mee helpen. De actie van Jan Linders, stooi ik voor lotjes te verkopen. Noem maar op. Jan Drouwers stond aan de wieg van Kansrijk Mierlohout in 2019. Kansrijk Mierlohout is ontstaan om te kijken of je van onderuit, dus vanuit de wijk, kunt kijken wat is nodig. En daar steun bijzoeken met het individuele welzijn van mensen, proberen te verbeteren. Ja. Dat is het doel van Kansrijk. Het is voor de gemeenschap, maar ook door de gemeenschap. Dat is de gedachte, ja. Toen ik als vrijwilliger erbij kwam, toen zei Jan, bij IKEA hebben ze een ontbijt voor 1 euro. Dat is dan ook al niet meer, maar toen. En dat willen wij ook. En toen zei ik, oh, dat vind ik leuk, dat ga ik doen. Dus, alles doet dat. We hebben nieuwe vrijwilligers, Nina en Mimi. Daar ben ik heel blij mee. En die scheppen voor jullie op, ja? Dat is denk ik het veiligste. Nou, en dat was het. Ja.
geniet ervan. We moeten nog steeds heel erg opletten, want het is een kwetsbare groep. En zoals je ziet hebben we de tafels gedekt in anderhalve meter. Zodat mensen anderhalve meter van elkaar zitten. Zitten ze met vier, normaal zitten ze met acht en dat is natuurlijk gezelliger. Maar dan weet ik zeker dat het veilig is. Blij dat we weer kunnen beginnen. Kijk, bepaalde activiteiten van Kansrijk Mierlehout zijn al opgestart. Men is al druk bezig met de tuinen. Ook de huiskamer, een project voor lichtdementerende, is al weer enige tijd bezig. Maar zo zijn er allerlei onderdelen. Hè. Gezondheid is een belangrijk punt. Eenzaamheid. En dat is ook denk ik de kracht van Kansrijk, maar ook de kracht hier van Mierlehout. Dat we de dingen samen doen en proberen om elkaar te ondersteunen. Hoe heeft u die coronatijd ervaren? Nou, ja, natuurlijk niet zo gezellig, maar ook niet zo dat ik er overstuur van ben geweest. Nee, niks. U bent niet verpieterd? Nee. Daar viel wel mee. Nee. Maar het feit dat je nu dan toch weer aan deze tafel kunt zitten, is dat belangrijk? Tuurlijk, het is wel belangrijk. En gezellig, ja, zeker. Ja. Daar staat Kansrijk voor, dat de mensen weer met elkaar in gesprek komen en dat ze het gezellig hebben en dat ze uit hun huis komen. Ik wil niet zeggen dat we de problemen allemaal oplossen, maar we proberen er iets aan te doen. Ontbijten voor 1 euro in de Geeseldonk kan elke maandagochtend om 9 uur. De zomerweken voor senioren zijn bijna voorbij. Maar als klap op de vuurpijl was er nog een pittige afsluiting. In Kunstkwartier werd een slagwerkworkshop gehouden. Lekker slaan op trommels en drums. Ja, je kunt even je agressie kwijt, hè? Door er op die trom te slaan. Ja, helpt dat? Ja, dat helpt, ja. Even lekker uit je dak gaan bij de slagwerkworkshop van Paul Gubbels. Maar het is wel heel moeilijk. Echt moeilijk. Ja, wat is er moeilijk aan? Om het ritme te hebben waar hij dus voordoet. Het juiste ritme pakken is inderdaad even wennen. Maar de basisvaardigheden van drummen worden snel geleerd via een ezelsbruggetje met woorden van soorten fruit. De fruitsalade samba, wat is dat? Een samba voor slagwerkinstrumenten. Dus je hebt geen muzieknoten nodig, je hebt eigenlijk helemaal geen muzikale bagage nodig. Maar omdat we gebruik maken van woorden, in dit geval allerlei soorten fruiten, krijg je allemaal verschillende ritmes. De volgende is appel. Dat zijn dus natuurlijk twee tikjes en die gaat dan dubbel zo snel. 1, 2, 3, 4. Welk stukje fruit ligt jou het beste? Appel, appel, peer. Een ritme. Als je iets ritmisch zegt, dan gaan je handen dat vanzelf ook spelen. Het is moeilijker om het allemaal andersom te doen, denk ik. Dat je iets zegt ritmisch en een ander ritme gaat spelen. Dus ja, dat is een beetje de kracht van woordjes. En dat doen ze met kinderen zo, maar dat werkt met ouderen natuurlijk ook zo. En wij gaan toch terug naar het kind zijn, dus dat is wel goed verzonnen. Welk stukje fruit heeft u het beste onder controle? Peer. Banaan. Dat is banaan. Die zit er niet tussen. Maar u geniet er wel van, want u vindt het leuk, toch? Ja, ik vind het wel fijn. Ik ben thuis weg ook, hè? Ja. Maar het is wel hard werken, toch? Want concentratie. Ja, ik denk dat ik morgen spierpijn heb. Ja. Het is nu een workshop voor ouderen. Ik neem aan dat jij ook aan jongeren les geeft. Is daar een groot verschil in? Of leren ouderen ook gewoon? Nou, ik had het er net met iemand over. Met jongeren gaat het natuurlijk super snel. Als je heel jong bent, pak je heel snel dingen op. Maar die hebben wat minder geduld natuurlijk. En bij ouderen merk je, het gaat wat langzamer, maar hebben wel meer geduld. En kunnen het ook beter mee omgaan als het natuurlijk misgaat of als het even niet lukt. Ik denk dat het nu wel fris en fruitig houdt. Je hebt de beweging en je moet goed nadenken en je moet toch ook wel samenspelen en met elkaar samenwerken. Ja, ik denk dat dat nooit kwaad kan, of je nou jong of oud bent. De Veestraatbrug werd tijdens de Tweede Wereldoorlog 2 keer verwoest. Bij de inval van de Duitsers en bij de bevrijding van Helmond. Na de oorlog is de brug weer herbouwd. In oud goud beelden van de heropening van de Veestraatbrug.
Dit was het voor vandaag. Vanaf donderdag is er weer een Helmondschuit speciaal. Wel wat anders dan u van ons gewend bent, want u ziet dan een extra lange aflevering van Oud Goud. In deze aflevering zitten oude beelden van de eerste dagen na de bevrijding van Helmond op 25 september 1944. Voor nu bedankt voor het kijken en tot ziens.